Ja, dus we hebben niets veranderd aan de doelstelling van de wet die we hadden, is omgezet in een onderregeling met dezelfde doelstelling. Namelijk het zorgen dat de economieën van de eilanden sterker worden en dat er ruimte is, financieel ook gezien, om te investeren in nou, bijvoorbeeld onderwijs, armoede, maar ook in andere thema's. We hebben alleen gezegd dat onze werkwijze anders wordt. Dus niet meer via een rijkswet en een orgaan dat toezicht houdt, maar een gemeenschappelijk traject en een gemeenschappelijke organisatie die zorgt voor de ondersteuning en helpt bij de uitvoering en die ook helpt bij de financiering daar waar dat nodig is. Maar eigenlijk zijn dat de twee grootste dingen. Dus er is geen rijkswet meer, geen consensus rijkswet. We werken met een ander juridisch construct, namelijk een onderlinge regeling die ons allemaal ook bindt. Het tweede is dat we niet meer werken bij dat COHO-orgaan, maar dat we werken met een samenwerkingsverband dat TWO heet. En inmiddels dan ook niet meer tijdelijke werkorganisatie, maar de organisatie die de ondersteuning verzorgt. En die helpt bij het uitvoeren van de hervormingen. Inhoudelijk gezien blijft dus ook alles hetzelfde. We werken met diezelfde landspakketten en ook de uitgangspunten die daarin zijn opgenomen. De vraag is, wat gebeurt er als de landen, in dit geval de afspraken, niet nakomen? En er wordt zelfs ook gevraagd, zijn er sancties? Ja, nou niet vanuit deze onderlinge regeling. Maar wat mij betreft, maar ik zou het fijn vinden als de premiers daar ook iets over zeggen. Kijk, deze hervormingen zijn heel noodzakelijk voor de landen. Ze zijn heel moeilijk om in te voeren soms ook, maar ze zijn wel heel noodzakelijk. Net zo goed als we in Nederland ook hervormingen kennen. We zijn niet voor niks bijvoorbeeld nu bezig met het veranderen van onze pensioenwetgeving, omdat we als regering vinden dat dat heel belangrijk is. En dat is ook niet eenvoudig voor onze arbeidsmarkt. Nou, datzelfde geldt in de landen van het Caribisch deel van het Koninkrijk. En wat ik ontzettend belangrijk vind, is dat de landen hebben gezegd, wij committeren ons daar. Wij willen graag dat dit versterkt wordt. We willen sterker worden. En Nederland heeft gezegd, daar willen wij graag bij ondersteunen. En dat is ook precies de basis waarop het gaat. Dus natuurlijk hebben we ook projectmiddelen. Hè, dus er is ook geld ter beschikking. Uiteraard wordt dat dan gekoppeld aan de uitvoering van projecten. We gaan ook werken met dat groeifonds, dat de mogelijkheid biedt om verder ook investeringen te ondersteunen. Maar de kern is dat deze regeling gebaseerd is op onderling vertrouwen, onderling commitment, eigenaarschap. En dat is waar het over gaat. Dus het gaat hier niet over elkaar de maat nemen of sancties inrichten, maar samen aan het werk om te zorgen dat alle 4 landen van het Koninkrijk daar beter van worden.